De kredietbank is een instantie die het mensen met een minimuminkomen helpt om uit de schulden te komen. Ze lenen geld aan particulieren die het nergens oors meer terug te kennen. Want nota wie de bank financieel afhankelijk van gemeenten, maar dat wordt heel die dreger. Door de crisis verstrekken wij veel meer leningen dan voorheen. En dat betekent dat we veel meer geld nodig hebben en ook heel snel veel geld nodig hebben. En daar beziekt de kredietbank op crowdfunding-site geldvoorelkaar.nl geld bij particulieren waar te krijgen. Maar waar steekt zijn eigen geld nou in deze bank? De investeerders die meedoen aan crowdfunding zijn vooral vermogende particulieren die de beurs nu links laten liggen omdat ze dat veel te risicovol vinden. Op spaarleningen bij banken te weinig geld krijgen en dus zoeken naar een andere weg waarbij ze meer rendement kunnen halen dan bij de bank. We zijn eigenlijk aan het uitproberen, dus we hebben eerst een ton opgehaald met 4%. Nu afgelopen week een ton opgehaald met 3% rente. En eigenlijk willen we de volgende tranche dan 500.000 ophalen. Jaarsma denkt dat crowdfunding een grote toekomst heeft voor het midden- en lietsbedrijf. Maar gemeenten zullen voor de kredietbank voor eerst wel de grootste lener blijven. Omdat wij met 120 gemeenten afspraken hebben dat wij een voorliggende voorziening zijn. Dus ook dat bijvoorbeeld een bijstandsmoeder die de wasmachine stuk heeft bij ons gewoon €500 kan lenen. Daar zit dus een samenwerking, daar ligt een contract onder. Dus wij zullen altijd geld lenen bij de gemeente. Maar voor een deel kunnen we dat ook op deze manier krijgen.